Taki op die beat. Away, die as Briekop Lyrica Reactions. Ek as Keista Blik. Welkom by Briekop Lyrica Reactions. As dit jou eerste keer is, as jy reeds was, welkom terug, nee. Welcome back to all of you, nee. It's been a while. Dit is skoolvakansie. Skoolvakansie kan maar niks doen. Hy klink ons gee my nie ruskansie, bro. Hulle gee my nie kans om iets te doen om stil te sit nie. So, ek kon nie react nie, man. So, ek moet nou terug 'n week nou. Dat was goed wat ek beplan het. Toe kom sien ek eers skoolvakansie. En toe, well, it is what it is. Nou, like, klongens is vol aandag hier. As een paar, wat moet ik doen? Jou klongens los, voor de actions los. You have to think about that one. Nee, nee, oké, nee. Ons los maar gewoon de reactions voor een week of zo. En dan komen we weer terug aan toen, hè. Dus je kunt come back to the reactions en wat. Maar wat zijn jullie, man? Is jullie duidelijk? Ik hoop jullie is duidelijk en wat zien ze nou? Bij de next video ga ik weer met die comment section shout-out, nee. Die next video gaat het wies. Right, mijn laatste reaction was staan zo van Crowbaas, nee. Right. So vandaag react was op, sorry, Radio Eerste Rivier. Ik zei aan elkaar voor jullie wat zo aan elkaar wil reactions en sturen muziek naar Radio Eerste Rivier toe, man. Laat je muziek op je radio spelen. Voor wat wil je een reaction, nee? Niemand kan kijken je reaction by the way, niet. Maar op je radio, meer dan 1 miljoen mensen kan het horen als je naam op Radio Eerste Rivier speelt. Hier is al die details, stuur het naar Radio Eerste Rivier toe. Dat is hoe simpel zij. En maak zeker je muziek is geregistreerd bij Samaro Capasso of Risa of iemand anders. Dan stuur het met hij coach wat ze krijgt daar. En wordt hij betaald. Ah, hij wil een reaction niet. Yo, fema, los die ding van de react niet, bro. En als die artist is en zij vraagt van mij direct van de reaction. Die antwoord is nee. Nee, pa, nee. Die antwoord is nee. Ik react die op als een artist. Als John Drijver mij vraagt, dan react op die nummer. Dus die antwoord is klaar nee. Ik weet niet volgens hij niet. Imagine, elke artist vraagt van mij en ik moet op elke artist zeggen ik ja voor. Om wanneer te react wat ik wil react of wat ik wil die andere mensen moet zien. You know what I'm saying? Right, Mr. John Drijs, Mr. Slaghuisman. Wat is die man zijn naam nou weer? Al die pad van klein begin. Klein school. En Krebs, ne? En Kabega, Northern Areas. Right, so wat zegt John Drijs? What is a positive number? Dus kijken wat zegt John Drijs. Die is 6-beat. Nee, die kan niet 6-beat. Is 6 begin zo. Yo, 6. This you en hij is een long collaborator van 6, ne? 6 is een kwai beatmaker producer half van die Hypes. Hoe komen ons afbreken als ons kan bouwen? Nice. Hij is met zijn blije gedachten. Ook op zijn verkeerde plek. Het is tijd voor ons om samen te werken. Help mij zanglijn. Hoe komen ons afbreken als ons kan bouwen? Very important. Ook op zijn verkeerde plek. Het is tijd voor ons om samen te werken. Help mij zanglijn. Van jullie Afrikaanse homies is nou die tijd, daar zei die man. Nou. Hoe komen ons afbreken als ons kan bouwen? Ja, dat wordt een Barry White stem. Bouwen. Hoe komen ons afbreken als ons kan bouwen? Dat is waarom ons breinmensen, wie zijn er in die Weskaap? Als die breinmensen die meeste. En die stad Kaapstad, als die breinmensen die meeste. Gavin ons. Het is een breinpremier. Het is een breinburgemeester. Maar ons die meeste hier. Wat je dom is ons, want ons kan niet samenwerken. Unity is power. Kom ons connect die bij en begin geef elkaar zijn flowers. Kom ons connect die bij. En geef elkaar flowers. Waar toch aan bijen? Die bij gaan naar die blom toe, It's giving flowers. En je weet jullie weet bloemen, bijen 7 bloemen. Bijen 7 andere bijen waar die nectar is. Jullie weet of waar dat bloemen is. Weet je weet die. Maar jullie kijken te veel naar Wango en 7e land. Sunlight, unity is power. Kom ons connect die bij en begin geef elkaar zijn flowers. En samen let ons beste zo. Kom ons uit de wijk. Kom aan ons staan raden samen en rip voor een better life. A better tomorrow, a better future. Of die kinderen is die buiten. Wat doe al op de straat en je weet wat regen vergeerd is. En jullie rappers is baie influential. Al weet jullie dit nie. En jullie kan een groot change maken in jullie communities.
Horen we bitter fiends of die kinderen is die buiten. Hij wat dwaal op die straat en hij weet wat regen vergeerd is. Hoe kom ons afbreek? My boetie die is reality. Maak te veel enemies, weet jy wat gaan aan met die boetie sê. Hoe kom ons afbreek as ons kan bou? Oh no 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 no. Jou kop is op die vergeerde plek. Is tyd vir ons om saam te werk. Jy my sing like. Hoe kom ons afbreek as ons kan bou? Oh no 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 no. Jou kop is op die vergeerde plek. Is tyd vir ons om saam te werk. Jy my sing like. Hoe kom ons afbreek as ons kan bou? John Dre! Jy my sing like. Oh no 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 no. Te veel negativity. Straat is onveilig, sien te veel, rest in peace. Wat ons hier aan toe gaan nie, bro. Wat ons hier aan toe gaan nie, sien te veel, rest in peace. As jy net daar nie, bro, as hier. As jy nie aan 'n plek ook. Te veel negativity. Straat is onveilig, sien te veel, rest in peace. Moeder leef van vrees, haar dochtertjie is in die streets. Terwijl het bang bang, klap klap, die koele vlieg. Zo kom ons wees, hy steunpilaar voor onze mensen. Hou op mekaar, dat zat soms is net mensen. Kom ons bij mekaar, rock op, soos rechte mensen. Ik ken nog maar heel dag praat, dit bly net mensen. Kom ons wees, hy steunpilaar voor onze mensen. Hou op mekaar, dat zat soms is net mensen. Kom ons bij mekaar, rock op, soos rechte mensen. Ik ken nog maar heel dag praat, dit bly net mensen. Hoe komen ons afbreek als ons kan bouwen? Oh no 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 no. Je komt op die verkeerde plek. Het is tijd voor ons om samen. Er is een club die bij ons en ik heb een platendak. John Dre, stuur die nummer naar Radio Eerste Rivier toe, bro. Dat is positief. Stuur het naar Radio Eerste Rivier toe. Alsjeblieft, mijn hoofd. Oh no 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 no. Je komt op die verkeerde plek. Het is tijd voor ons om samen te werken. Je mij sing like. Hoe komen ons af? Akka, mijn klong. Het is tijd voor ons om samen te werken. Je mij sing like. Hoe komen ons afbreken als ons kan bouwen? Oh no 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 no. Je komt op die verkeerde plek. Het is tijd voor ons om samen te werken. Je mij sing like. Hoe komen ons afbreken als ons kan bouwen? Je mij sing like. Oh no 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 no. Sang like. Oh no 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 no. Kijk, kom maar insek, ja, hij is nog een mooi shot. Dus ik kan het nog niet mooi zien. Daar, ga naar insek. Kan je zien daar? Hier zo, met die muis, ik wil die muis gebruiken. Daar. Nice shot. Daar was de reaction op Afbreek John Dre, music video. Die ding dat die 25e maart gedropt is. Dit is waar ik nou actually beginnen. Als bij die. John Dre, ik laat je positieve boodschap, bro. En die vraag, goede vraag, bro. Deze type songs wat ons moet horen. Maar wat ons niet wil horen, want jullie wil... Ons wil niet horen wat ons wil horen. En zoals ik aan elkaar zeg, als er positivity is, dan bother ons niet. Zodra een bro een negative song drop, krijg je al die kritiek. Allemaal focus, je mag geen numbers maken. Nou maken ons positieve numbers. Hij wordt ook niet gezien. Weet je, wanneer gaan ons rechtkomen? Oost is een brein naast. Hoe komen we ons afbreken als ons kan bouwen? Oh, ik maal, weet je, die reactions los aan wat ik samen met Kati gaat zingen. Shout out Kati. Hoe komen we ons afbreken als ons kan bouwen? Jo, Asje bro, Keisje. Daar is het wat dat breek op, dat ik een Keisje plek ben een reaction op Afbreek John Dre. Die beat is nice, als die 6 is maar, ik heb die tegenhoor aan die begin. Maar die gitaar is nice. Nee, dan hij zet die toon voor die hele instrumental. Dat is nice. Oors uit, stay black.